Dames en heren, jongens en meisjes, hele goedemiddag. Zandvoort, mijn naam is De Leijster en vanuit de cockpit heel hartelijk welkom aan boord. En hartelijk blij ben naar onze bestemming Antalya. We zijn de mooie tijd erop vandaag. We staan op dit moment te wachten bij de startbaan. We starten in een zuidwestelijke richting. Later een linkerbocht, onder de indicatie de richting van het Gooi, dan verder Arnhem, de Duitse Ruhrgebied. Op weg naar Antalya, vliegreis 3. Straks als we vliegen kom ik even bij u terug met wat andere informatie alvast over de reis.
parachutes gesloten te houden in verband met onverwachte turbulentie. Er bevindt zich één toilet geheel voor in de cabine, uitsluitend voor de passagiers in de comfortklas. Er bevinden zich 2 toiletten ter hoogte van de rij 12 en 2 toiletten ter hoogte van de rij 29. Alle toiletten zijn uitgerust met rookmelders en het is vanaf streng verboden om te roken tijdens deze vlucht. Wees u voorzichtig bij het openen van de bagagedoos als dadelijk van handbagage kan verschoven zijn en eruit vallen. Zodra het teken er niet vast wordt uitgedaan, kunt u gebruik maken van mobiele telefoons in flightmode-functie, laptops, iPads, e-readers en overige elektronische apparatuur zonder antenne. En u kunt ook weer gebruik maken van oordopjes achteraf.
luchthaven van Antalya. U wordt verzocht om te blijven zitten met de storing gesloten, totdat het toestel geheel tot stilstand is gekomen aan de uiteindelijke parkeerpositie en het teken een riemenvast weer wordt uitgedaan. Wees u voorzichtig bij het openen van de bagagebakken, want handbagage kan verschoven zijn en eruit vallen. Wij wijzen u erop dat de rookendpasser is toegestaan in aangegeven rokerscabine in het luchthavengebouw. De lokale tijd is hier bijna 5 voor 10, 1 uur later dan in Nederland. En de buitenlijke temperatuur 27 graden Celsius. Namens Arcofly, uw reisorganisatie, gezagvoerder, de leidster en de geen bemanning wensen wij u een aangenaam verblijf toe hier in Turkije. Wij danken u heel hartelijk voor het vliegen met Arcofly en heel graag tot ziens. Passagiers reizen met baby's, wij vragen u vriendelijk om de oranje riempjes en de jetflesjes op de stoelen achter te laten of eventueel af te geven aan het cabinepersoneel. Voor alle passagiers, wanneer u het toestel verlaat, controleert u alsjeblieft de bagagebakken en de ruimte rond uw stoel en de stoelzakken, zodat u geen persoonlijke eigendommen aan boord achterlaat. Dank u wel.
is our flight.